In Verwerd is de scheptegroening gien voor de oanlis van glasvezel. Het dorp had er lang op wachten en ze binnen blied dat ze nou losmaaien. Want een goede internetverbinding zou ervoor zorgen dat benam jongeren en ondernemers in het dorp wenjen blijven. Voornamelijk voor de ondernemers is het heel erg belangrijk dat er goed aansluiten binnen qua internetverbinding, wat momenteel net geweldig is. Dus dat er glasvezel komt met hele snelheden, daar ben we heel blij mee. Net alleen nog Verwerd had aanstra op internet. Omliggende dorpen worden ook aansluiten op het glasvezelnetwerk. Het initiatief kwam vanuit het dwarsbelang van Halm. Die begonnen mij omdat ze daar ook qua internet net de wens genoeg liet. En had de oren dwarsbelang steeds maar erbij vregen van goh, hey, wil je hem direct in mij als Karloeker steeds maar samen dat we dat bij de bewoners aan krijgen. Het netwerk wordt online door een groot landelijk bedrijf. Dat is opvallend, want Noord-East-Friesland wordt benam bezinnen door aanbieder Kabel Noord. Maar voor Kabel Noord wie het net rendabel om in deze dorpskern om te lezen. Daarom benaderen de dorpsbelang zelfs een orenpartij. Wij zien dat er altijd lokale partijen zijn die stukken invullen. Dat gebeurt, dat heeft Kabel Noord ook gedaan. Alleen die hadden de mogelijkheden met hulp van de provincie om het buitengebied hier te doen. Maar toen we merkten dat eigenlijk stokte qua verdere ontwikkeling, ja, dan zijn wij een marktpartij en springen dan in dat soort gebieden in. Hoe het Halm de Karloeker is, waar het start zijn in Verwertjoen. Zo kunnen de werkzaamers op hetzelfde moment plakvinden als de werinrichting van het dorp. En hoeft het centrum net 2 keer op de skop. Onder de onlis van het netwerk ziet ook nog een bijzondere actie verboen. Ja, iemand die een aansluiting neemt via het dwarsbelang, dat wij daar stiepen van krijgen wat wij dan weer ook broeken kennen voor de leefbaarheid in het dorp zelf. Ja, wij gaan zelf daar de sponsor door voor mogelijk een padelbaan of een scheudewoelbaan of vergreening in het dorp. Daar gaan wij dat ontkoppelen. En elk dorp of vereniging kan daar iets ontkoppelen.